Hij staat hier al. Hij staat er maar nee. Wacht, moet hij andersom? Nee, ik heb niet zo. Hij moet stil. Nee, hij moet stil. Vera, wie dit wat duidelijk? Jawel. En wat heeft met nou eigenlijk correct? Ja. Iets van verschillen in hichters. Ja, zoiets. Ja. En ja, wat vies er eigenlijk van? Ja, saai. De Sanderkeer Girls Day, is dat nou alle keren nog wel noodzakelijk? Ja, zeker is dat noodzakelijk, Girls Day. Girls Day moet gewoon elk jaar plaatsvinden en er moeten zoveel mogelijk scholen moeten hier aan meedoen. En die meiden moeten eigenlijk gewoon eens een keertje zien dat techniek ook leuk kan zijn. Ook al staan we nu bij een bedrijf waar ze toch een beetje reageren van oh wat is dit groot en wat is dit saai. Het is net als er iets in de techniek graag van wordt. Nee. Want wat woest ook graag van? Iets met kapper of zoiets. Ja, dan moet je misschien ik zo nou dan wat mietten. Nee, ik denk het net, hè? Hoe lang het hier is of zo, of hoeveel het er maakt. Nee. Nee. Maar misschien toch even aardig om te zien hoe het in de techniek contact zit. Jawel. Maar het is nou net dat in belangstelling wekt is voor in de techniek. Nee, niet echt. Er zijn genoeg banen te vinden voor vrouwen in de techniek en dan hoeven ze niet zwaar te tillen. Maar dan zijn zij de bedenkers en de uitwerkers op papier, om het zo maar te zeggen. Dus je hoort een Girls Day. Wat doen de jongens eigenlijk? De jongens zitten in de schoolbanken en die balen.